nou eerst daar meer in opstaan. Sikko Sant, vast in pensioen gymleraar, doch de regelerij van de Iermerk in Dokkum bij een soort willen. Meer dan 40 jaar geleden kwam hij zelfs met het idee van de merk. En dan hadden we het zo over Dokkum op zich. Prachtige stad, uit de kunst. Het is een pareltje van het noorden. Maar ik zeg van, ik mis wat levendigheid, wat voor de toeristen, maar ook voor de bewoners zelf, wat activiteiten. Er is toch de jaren heen een soort verloren. Je bent door de jaren heen, zijn we wel heel erg beperkt door de veiligheidsvoorschriften van de gemeente, de politie, de brandweer en de ambulance. Want voorheen stonden wij waar we maar wouden. Maar dat is tegenwoordig met het, dat gemoderniseerde verkeer enzovoort, voor wat betreft hulpverlening, is het zo anders geworden. En die vertaling van wat vroeger mocht en nu niet meer, dat kun je heel moeilijk aan de mensen kwijt, dat verhaal. Die hebben daar geen begrip voor. Chico is een man die is oprecht en heel eerlijk. Het spijt me gewoon dat hij weggaat. Dus Chico die is gewoon, zo moet het en zo kan het en verder niks. Heel duidelijk. Heel duidelijk, hij is heel duidelijk en oprecht. Zul je Sikko echt missen? Nou, hij is natuurlijk wel een heel vertrouwd persoon op een merk. Hij doet het al meer dan 40 jaar. Hij is toch wel een perfectionist. Hij zei, saai is de plek en dat is die plek en samen moet het wezen. Het is niet zo dat iedereen er maar in omrommelt, want dat ken ik niet, want dan wordt het gewoon een rommeltje. Vanzelfs wordt de oud-merkmaster ook nog even in het centje zetten.